2 keer per dag stroomt het water naar binnen en er weer uit. En dit zorgt voor een heel voedselrijk gebied waar duizenden vogels op afkomen. Het Zwin is hierdoor een soort internationale luchthaven voor kustvogels die hier komen rusten en fourageren. Ja, ik zit hier wel op een mooi plekje. Hier voor me zit echt een soort zandbank waar allerlei vogels op afkomen. Net al parende schooleksters en visdieven, noem maar op. Kluut hier heel veel. En net hier vlak voor me kwam heel mooi de kleine zilverreiger in. Die heb ik niet zo heel vaak gezien in Nederland. En hier kan er een recht voor me landen. Heel mooi jagend, een beetje lopend hier langs de kant. Heel tof om te zien. Kijk, daar gaat een kleine zilverreiger. Volledig wit reigertje. Zo'n paar heel witte reigersoorten. En dat is een kleine zilverreiger. Ja, in Nederland zie ik de grote zilverreiger steeds vaker. Ja, maar de kleine niet zo vaak. Zelden. Minder. Die kleine zilverreigers zijn eigenlijk minder winterhard. Ja. En waar die onder te lijden hebben, zo lijkt het wel, zowel in België, maar ook in Nederland, is dat ze toch bij strengere winters een grotere sterfte kennen. En hoewel de winters steeds gemiddeld steeds zachter worden, hebben we toch nog steeds in de meeste winters van die winterprikken. Ja, ook afgelopen dit jaar weer. Precies, op het einde van de winter, wat eigenlijk nog net iets slechter is. Dan kan dat voor een soort zoals kleine zilverreiger net dat klein beetje te veel zijn. Dus dat zullen de tellingen misschien dit jaar uitwijzen? Dat er een dipje is in de... Voorlopig, althans wat het Zwin betreft, niet. Want we hebben net als vorig jaar 8 broedparen kleine zilverreiger. Ja. Dus dat is vrij behoorlijk. Het zijn er ooit wel tot in de 30 geweest. Tot 35 broedparen hadden we 10, 15 jaar geleden. Maar ja, dat zegt toch wel iets over hoe relatief zeldzaam die vogel nog is. Ja, precies. Want het Zwin is een ongelooflijk belangrijk gebied. Komen heel veel, en als er hier dan toch maar 8 broedparen zit, ja, precies. Dan is dat echt bijzonder dat we hem zien. Wat is dat nou voor gedrag van die twee daar? Wel, die aalscholver die is op visjacht. Nu, die kleine zilverreiger die loopt mee in het spoor van die aalscholver om kleinere visjes die die aalscholver niet per se interesseren. Daar gaat hij achteraan. Dus kleine Ze gaan echt zij aan zij, hè? Ja. Dus je zag daarnet dat die aalscholver naar rechts zwom. Ja. Kleine zilverreiger stapte mee naar rechts. Maar een prachtige samenwerking eigenlijk. Ja. Kleine zilverreigers doen dat wel vaker. Ze doen dat ook bij lepelaars. De broedeilanden zijn een veilige plek voor de kustvogels. Om te fourageren, maar ook om een partner te vinden. Zoals bij deze balsende schooleksters. Is er een klik? Ja hoor. Om de nesten te beschermen wordt het water rond de eilanden kunstmatig op peil gehouden. We willen voldoende zeewater zodanig dat bijvoorbeeld de vos of steenmarters niet tot op het broedeiland kunnen, waar dat ze dan de jongen of de eieren opeten. En dat randje daarmee, dus al die palen, wat is dat dan? Dat is iets dat we dit jaar hebben gezet, ook als extra beveiliging tegen de vos. Om de vogels ook nog extra te beschermen tegen het opeten van de jongen. En? Lukt dat? De ene keer beter dan de andere. Het blijft een uitdaging, ja.